Ja, dat zag er natuurlijk hartstikke spectaculair uit vanavond. Er zijn prachtige dansen op de vloer gelegd door al deze dansparen. Maar wie er uiteindelijk met de prijs vandoor gaat met die prachtige Les Artistes wisselbeker, dat zien we zo meteen. Maar eerst even die jury. Ze zijn uitgehijgd, ze zitten weer, ze hebben een plekje gevonden. Ja, Nick, dat was wat jaartjes geleden, hè? Ja, ik merk er weinig van, moet ik zeggen. Ik wil nog wel een keer. Ja. Ja, heerlijk. Ja, maar nou draait het om deze finale kandidaten, toch? Maar men kan ons boeken, hè? Oh, jullie gaan boeken, oké. Ja. Ja. En wij doen jullie management, hè, Sjoerd? Ja. Nou ja, dat lijkt me oké. lucratief, zeker. Nee, prima. Helemaal prima. Nick, hoe kijk je erop terug op deze show? Een lange aanloop, soms een moeilijke stukjes gehad, een moeilijke periodes gehad in die hele aanloop. Er zat natuurlijk die zomerstop tussen. Maar als je dan dit resultaat ziet, dan denk je van jeetje, hoe hebben we het voor elkaar gebokst? En als je dan bedenkt van, ze wonen niet allemaal in dezelfde straat. Ze komen van Maastricht, Weert, Holt, Hees, noem maar op. Dus dat alleen al, je moet er wat voor over hebben. Wij hebben er heel veel voor over gehad, maar zeker de kandidaten die dan in 6 weken voor de eerste voorrondes en dan 3 weken van daar tot nu dit bereikt hebben. Dus in totaal een 9, 10 weken. En als je dan ziet dat 2 keer de zaal uitverkocht is, dat we een leuk programma er neergezet hebben en dat het gewoon leeft, dan kun je eigenlijk niks meer wensen dan dit. Ja, Joanna, het hoort natuurlijk een beetje bij, bij zo'n dansen dat er een lange aanloop is. Nu uiteindelijk met dus dit resultaat. Hoe heb je die aanloop ervaren? Vooral heel positief. Ik denk iedereen heeft elkaar op een hele leuke manier deze periode doorgeholpen. En het klinkt als een hele zware bevalling nu eigenlijk, hoe ik dat omschrijf. Maar ik denk dat iedereen daar heel veel plezier uit heeft gehaald. En wat ik mij persoonlijk heel erg afvraag, is voor degenen die bijvoorbeeld niet echt dagelijks met dansen bezig zijn geweest, of die nu wel getriggerd zijn om daarmee door te gaan. Dat vraag ik mij af. Laten we even de kring in kijken. Voor de prominenten, zeg maar, die nu dus deelgenomen hebben. Joep, ik kijk gewoon even jouw kant op. Je mag knikken. Wacht, ik kom met de microfoon jouw kant op. Ik ben namelijk het meest flexibel vanavond. Ja, nee, daarom dat hadden we gezien, ja. Ik kreeg net van Judith al een aanbieding, dus... Maar ja, het is druk en ik heb al heel veel, dus ik denk dat ik het bij Dancing Pelema's 2022 laat. Ja, maar je hoeft niet iedere dag te dansen, hè? Nee, daar heb ik sowieso ook geen tijd voor, dus... Ja, of begin de dag met een dansje. Dat kan. Of de vogeltjesdans, kan ook. Precies. En Marcel, je had vroeger gedanst, jaren geleden, volgens mij 30 jaar geleden, zei je. Nu weer de kriebels om het op te pakken? Nou ja, wat je wel ziet is dat dansen heel erg goed voor jouw lichaam is. Ik las laatst een artikel en daar stond het in dat het een van de betere sporten was om te doen voor al jouw ledematen. Dus ja, factor tijd is wel een dingetje, moet ik zeggen, maar het kriebelt wel. En bij jou, Oscar, 2 nieuwe knieën erin gezet. Maar het heeft gewerkt, het lukte allemaal. Ja, het zit nog een keer dansen? Ja, we zijn erover aan, denk ik. Ja? Ja. Wat leuk. Ja. Nou, dat waren flexibele knieën dan. Ja, ik heb er iets aan laten doen. Oh, ja, een goede dokter. Bernie, jij bent natuurlijk veel met vechtsport bezig. Wat dacht je ervan? Overstap naar het dansen? Nou, ik vond het eigenlijk een waanzinnig leuk avontuur. Maar om hier echt mee door te gaan, ik wil me toch helemaal gaan focussen nou op hogere dangraden in mijn sport. Ja, dat is ook heel knap, dat is ook heel mooi. Ja, zeker, daar mag een applaus voor klinken inderdaad, Charlotte. Daar heb je gelijk in. Nou, Ruud, van Charlotte zo geworden deze periode natuurlijk. Ik kruip hier tussen jullie in. Gaan jullie nog vaker dansen, denk je? Nou, ik vind het echt hartstikke leuk. En als mijn partner daarmee instemt, nou, dan doe ik graag de poging om volleerd danser te worden. Dat zal het nooit worden, maar in ieder geval een poging te wagen om op dansles te gaan. Absoluut, ja. Leuk, echt leuk. Ja. Heel leuk, absoluut. Nou, Sjoerd, ik kruip er tussen je in. En dan stond natuurlijk Ricardo. Jij hebt een ronde minder hoeven dansen, maar hebt er alsnog heel hard voor geoefend. Kriebelt het om misschien in jouw sportschool nog iets met dansen te gaan doen? Ja, nou, er is wel
sprake van. Dus ze komt sowieso een keer een workshop geven. Dus iedereen hier moet dan eigenlijk sowieso meedoen in de zaal. Jullie zijn allemaal uitgenodigd. Maar ik zou het iedereen aanraden. Ook als je voor een jaar gevraagd wordt om mee te doen. Ik zou het echt doen. Ik heb zoveel leuke dingen meegemaakt deze weken. Ja. Leuk, leuk. Goed, het bracht wat teweeg, jouw vraag, Joanna. Maar je hebt het gezien. Super. Ja, René, jij zou zo wel mee willen doen, toch? Of niet? Je stelt die vraag weer. Nee, want de vorige keer had ik het over favorieten. Ja, nou, ik heb sinds corona niet meer gedanst. Ik heb niet meer op de dansvloer gestaan. Ik heb laatst op social media gepost dat ik weer ga dansen. Dat komt mede door Dancing Pelemaas. Ik heb wel de kriebels gekregen. Dus ik ga binnenkort actief dansen. En ja, of ik meedoe, dat is nog de vraag. Verrassing. En je gaat wel weer actief dansen. Ja. Kijk, Ja. dat is voor een trigger. Ja, zeker. En Monique, tot slot. We hebben dus 6 prachtige paren gezien. Sprong er iemand voor jou uit? Denk je, er gaat dadelijk 1 terechte winnaar zijn of had het er meer kunnen zijn? Ja, dat is nou een goede vraag. Daar zat ik dus mee te worstelen. Maar ja, voor mij waren er heel veel kwamen er bij mij hoog uit de bus. Dus het zal zo hier dan om gaan van hoe het dan het gemiddelde gaat worden. Dus voor mij heel veel gelijkenissen. Ja. Dus ik ben heel benieuwd. Spannend. Ja. Nou ja, we gaan het zien. We gaan langzaam naar dat moment toe. Ja. Maar eerst moeten we natuurlijk die beker weer in handen krijgen. Die beker moet wel... ik weet niet of Joyce hem heel goed bewaakt heeft. Heeft ze hem nog? Waar is die nu, die beker? Nee, ik zie Joyce niet meer met de beker. Joyce is de beker kwijt. Maar ik zie ze wel in vertrouwde handen. Ik zie de beker in vertrouwde handen, zeker. Gelukkig. Want hier zijn namelijk de winnaars van 2019. Angelique en Robert. Zullen we de beker even een heel mooi plekje bij de jury geven? Want dan kan ik jullie een paar vragen stellen. Kijk eens, bij Nick is hij in vertrouwde handen. Ja. Ja, want ik ben eigenlijk wel heel erg nieuwsgierig hoe het nou met jullie gegaan is na de overwinning van 2019. Nick? Ja, heel goed. We hebben weinig tot niet meer gedanst, tenminste niet meer samen. Wel, gewoon de dansjes op de dansvloer elders in Nederland. Maar samen hebben we niet meer gedanst. Nee, helaas. Hoe komt dat, Robert? Ja, dat was een hele leuke, gezellige tijd. Op een gegeven moment komt je eigen ritme ook weer in het spel. Ja, andere verenigingen. En ja, dan blijft het op een gegeven moment liggen. Ik heb wel nog altijd met mijn vrouw samen verder gedanst. Sinds 1,5 jaar zijn we helaas mee gestopt. Omdat we te druk hebben met andere zaken, andere dingen. Dus ja, dan moet je keuzes gaan maken. Hè? En aan de kinderen. Dus... Nou, bij jullie dus niet de keuze gemaakt om door te dansen. Maar ik heb wel gehoord dat er van jullie lichting, om het zo maar even te noemen, dat er wel weer veel enthousiasme was gekomen en er een aantal nog extra zijn gaan dansen, toch? Ik durf niet echt te zeggen of dat er nog mensen bij zijn die wel door zijn gegaan. Ik weet wel dat het weer heel leuk is om hierbij aanwezig te zijn. En het begint zo weer te kriebelen. Dus als er iemand is die zich geroepen voelt, ik heb de kriebels. Nou, daar moeten we toch wat aan doen, toch? Dat gaan we na de show even bespreken, toch? Zeker, dankjewel voor het overhandigen van de beker. Leuk dat jullie er ook dit jaar weer bij zijn. Angelique en Robert. Ja, en daar staat hij dan. De trots, de Les Artistes wisselbeker. Ik ben eigenlijk wel heel erg nieuwsgierig of de top 3 al bekend is. Nou, ik zie Joyce zwaaien met een grote witte envelop. Dus ik denk dat zij de top 3 nu naar ons toe kan komen brengen. Dames en heren, Joyce! Joyce zegt dus net dat ze niet heeft gespiekt. Oh. Heel goed, Joyce. Ja, dat horen wij graag natuurlijk. Dat horen wij graag. Ja. Zullen wij een klein stapje naar links doen? Want ik voel hier ogen branden in mijn rug. Wij gaan even spieken. Ja. Wij gaan spieken. Want we hebben natuurlijk een top 3, dus dat wordt moeilijk te onthouden. Tenminste voor mij. Even kijken, als we nou snel eruit halen aan de andere kant van de dingen. Ja, kijk eens. Ik ga er zo een beetje voor staan, zo.
Ik heb hem al hier beschikbaar. En op 3 geëindigd. Bij Dancing Pelemaas 2022 zijn Joep en Marijke. Nou, wat fantastisch. Maar waar gaat die tweede plaats naartoe? Wie van deze paren heeft de tweede plaats? Die tweede plaats gaat naar Maasbree. Bernie en Petri. Petri kijkt zo trots. Dus worden iedereen gezegd ook, dat heb je echt heel knap gedaan. En Bernie ook. Uitermate knap. De top, de 3 en de 2 zijn nu bekend. Maar de winnaar van Dancing Pelemaas 2022 zijn geworden... We gaan spieken. Ricardo en Inge! Kijk eens. Ja, en voor... Er wordt natuurlijk geknuffeld en gefeliciteerd. Maar wij willen graag de naamgever van deze beker naar voren. Maurice. Maurice van Les Artistes. Kun jij er even bij komen? Want jij bent degene die deze beker mag overhandigen. En als jij die beker dan hebt overhandigd, dan kunnen we zo ook wat vragen stellen. Er is hier veel emoties. Alles wat er nog gebeurt achter de schermen, dat ga je natuurlijk terugzien bij Joyce in de backstage video's. Dat is allemaal morgen te zien. Maurice, kijk eens, ik heb hier voor jou de prachtige Les Artistes wisselbeker. Je bent de naamgever, ook dit jaar weer. En je mag hem overhandigen aan ons binnen de koppel. Ricardo en Inge. Ja, nou willen we natuurlijk heel graag als winnaar nog 1 keer die mooie dans van jullie zien. Willen jullie de beker nog 1 keer toevertrouwen aan de jury? En de schoentjes poetsen? En dan gaan we er nog... Ja, dat maken wij in orde. Maar we gaan er nog 1 keer voor. Geef ze een applaus. Ricardo en Inge. ¿Cómo te llamas, baby? Desde que te vi supe que eras para mí. Dile a tus amigas que andamos ready. Esto lo seguimos en el after party. Con calma, yo quiero ver cómo ella nos menea. Mueve ese pum pum girl. Es una asesina cuando baila, quiere que todo el mundo la vea. I like it pum pum girl. Con calma, yo quiero ver cómo ella nos menea. Mueve ese pum pum girl. Tiene adrenalina en medio de la pista, vente, hazme lo que sea. I like it pum pum girl. La vi que está solita, acompáñame. La noche de nosotros tú lo sabes. Que ganas me dan, te voy a dar tema. Ese ram, pam, pam, yeah. Es la criminal, como lo mueves un delito. Tengo que arrestarte porque empiezo y no me quito. Tienes criminality, pero te doy fatality. Desde la película flotando en el reality. Papi pone la regla, tiene que obedecer. Mantenga no tiene pausa, ¿qué es lo que vas a hacer? Échale, échale, échale para atrás. Échale, échale para adelante y para atrás. Con calma, quiero ver cómo ella lo menea. Mueve ese pulmón, girl. Es una asesina cuando baila, quiere que todo el mundo la vea. I like it pulmón, girl. Con calma, yo quiero ver cómo ella lo menea. Mueve ese pulmón, girl. Tiene adrenalina en medio de la pista, vente, hazme lo que sea. I like it pulmón, girl. Ricardo en Inge. Zo. Kom erbij, mogen jullie met z'n tweeën tussen ons in komen staan. Nog een klein stapje ervoor. De druk was immens, want dat zeiden jullie in ieder geval. Maar het is jullie dus toch gelukt om die winst naar binnen te slepen. Raakt dat dan ook nog iets? Ja, zeker na hoe het net ging in de finale.
Ja, ik baalde echt ontzettend, want ik denk, nou heb ik het zelf gewoon helemaal verkloot. En toen dat net bekend werd, ja, ik wist gewoon niet hoe ik moest reageren. Ik ben daar heel blij mee, echt. Ja, Ja, het is gelukt. Gefeliciteerd. Terecht ben je blij. dank je. Ja, en dan zit het erop voor dit jaar. Jury. Oh. Ja. Oh. Ja, want hoe heb je het ervaren, Nick? Jij was juryvoorzitter. Het was een bumpy ride, willen ze dan zeggen. Er is van alles gebeurd. Maar was het een mooie rit? Ja, zeker. Ik bedoel, 3 jaar geleden hadden we het in een dansschool. En toen was er van meet af aan het idee van... de volgende keer gaan we het groter doen. En ja, dat neemt natuurlijk wel wat risico's neem je op je nek. Van, we gaan het groter doen, Doc 6. En nou, aanvankelijk liep dat kaartverkoop ook niet echt geweldig. Maar als je dan ziet in aanloop naar het echte dansen... dat dan die kaartverkoop echt gigantisch omhoog stijgt... dan krijg je wel een speciaal gevoel van binnen. En denk je van, verrek, het is ons weer gelukt. En die tweede avond weer uitverkocht. Ja, jongens, wat wil je nog meer? Ja. Ja, wat wil je nog meer? Wat wil je nog meer? Ja, nou ja, wij zien ons nu ook voor het laatst. Ja. We hebben een prachtige serie, denk ik, neergezet. De mensen thuis hebben genoten, hebben veel gestemd op alle dansers. En dat ligt natuurlijk niet alleen aan de mensen van PNM, de dansers, de jury, maar ook alle kijkers thuis en iedereen die hier in Doc 6 aanwezig was. Dankjewel. Ja. En dan natuurlijk niet te vergeten, we hebben ook nog een green room. Zeker. Want ja, als je dus geen genoeg kan krijgen, morgen is Joyce er nog in de green room. Ja, ze stonden al te feesten, hè? Ja. En zo hoort dat ook, zo hoort dat ook. Maar ze gingen er nog even netjes bij zitten in de green room last moment. Zeker. Ja, want Joyce is natuurlijk morgen gewoon weer te zien. Gewoon weer te zien. Met alle reacties van iedereen dus, die dus niet de finale heeft gewonnen, maar wel deel heeft genomen aan die finale, die de finale heeft bereikt. Echt super knap. En ja, prachtig dat iedereen er stond. Ja, dan gaan we iedereen bedanken. Dansers bedankt. Jury bedankt. Het publiek bedankt. Maar vooral ook de kijkers thuis bedankt. En ja... Ja, dankjewel voor het kijken. Dit was Dancing Pelemaas 2022. En tot een volgende keer. Tot de volgende keer.